Hallo vrienden en welkom bij Ik ben Roelpje. Mijn naam is Roberto en we gaan vandaag een energiereading voor je doen op deze dag. Op deze mooie dag. En we beginnen dit keer met de Tarot Opposition. Dus van dit deck. Laat alles van twee kanten zien. Om te zien wat de energie is. Energieuniversum. En we hebben er overheen we hebben de toren, we hebben de maan en we hebben de 7 van munten. We hebben de koningin van de staven. En we hebben de 5 van staven. En we hebben de koning van de munten. Prachtig. Nog een kaart in verder. We hebben de 3 van staven en de koning van de staven. Hele mooie energie. Eerste kaart die we hebben is doorbraak. En gelijk valt het om. We hebben een doorbraak gemaakt. Je ziet hier een persoon die gaat dwars door een hek heen. Echt een doorbraak maken ergens in. De 8 van staven. Ja, de 8 van staven. Hele mooie energie. Dus ergens een doorbraak in hebben. En daarnaast hebben we de toren. En dat wil zeggen, ergens moet helderheid overkomen. Je ziet hier de toren. En aan alle kanten brandt er licht in de toren. Maar het is nog niet allemaal helemaal helder. Je ziet ook de kroon valt van de toren af. Dus er moet een verandering plaats gaan vinden. En je hebt hier de maan. En je moet ergens helderheid over zien te krijgen. Je zit hier in het donker met een zwarte tijger erbij. Dus je hebt helderheid nodig. Je zoekt die helderheid. En je hebt hier de 7 van munt. Hele mooie energie. Hele succesvolle energie. Ze ziet hier bij de tafel, ze is aan het genieten van alle mooie dingen die ze heeft. Ze staat in de kracht, hele mooie energie. En daarnaast hebben we de koningin van de staaf. Ook hierin zie je dat ze in die volle kracht staat. Hele vurige, warme energie. Iemand die alles kan manifesteren wat ze wil. Hele mooie energie. En je hebt hier verlies. De 5 of wands. Je bent iets aangegaan, maar je hebt hier niet gewonnen. Je ziet hier duistere krachten. Dus je moet heel hard moeten vechten tegen duistere krachten. En je hebt hier de koning van de munt. Het investeren, in de kracht staan. Iemand die in geld gezien is deze koning heel succesvol. Omdat hij blijft investeren in de toekomst. In de pure kracht. Hele krachtige energie. En je hebt de 3 van staaf. Voor die nieuwe toekomst staan. Je ziet deze man hier staan, hij staat hier bij het water. Het water is helemaal vlak en hij staat te wachten op die nieuwe toekomst. Wat je al van in het verleden naar de universe hebt gestuurd, die pure kracht. En je hebt hier de koningin, of de koning van de staaf. We hebben dus de koning en de koningin van de staaf. Een hele vurige, hele krachtige energie wat hier naar voren komt. En je blijft in die energie staan. Want je vecht tegen het duister. Hele mooie energie. Dat zie je heel mooi hier bij de 5 van staven. Gewoon, ik heb hem in deze uitvoering. En dan heb je een overwinning behaald en dan ga je het aan. Maar hier ben je heel hard aan het vechten. Heel hard aan het vechten om iets voor elkaar te krijgen. Je vecht tegen het duister.
Kleine kaart voor de doorbraak in het universum. En dat doen we even met het gewone taradek voor de doorbraak. En je hebt de kluizenaar. En je hebt de zegenwaar. Hele mooie energie. Hier de 8 van de kluizenaar is ook een 8. Dus we hebben hier al 2 achten bij elkaar. 2 achten en een 7. De kluizenaar, dus iemand die altijd met het licht is. Iemand die de tijd neemt voor zichzelf. Iemand die doet aan zelfreflectie. Doordat je de tijd neemt, hebt genomen voor jezelf, je hebt het teruggetrokken, heb je een doorbraak gemaakt. Je bent ergens erheen gegaan. Je hebt ergens succes in geboekt, want je hebt de zegenwaar. Snelheid, kracht, heel snel voorwaarts gaan. Hele mooie energie, dus recht op je doel afgaan. Hè? Hij gaat ook hier dwars door dat hek heen. Je hebt in één keer een overwinning behaald ergens in. Door de tijd te nemen voor jezelf. Want je hebt hier de toren. Je hebt ergens helderheid voor nodig. Iets moest helder worden in je leven. Iets moest je gaan inzien. Iets moest gaan veranderen. Dat toren is verandering. Hele snelle verandering. Want je hebt hier de schildknaap van de munt. En de schildknaap van de munt is een mooie energie. Ja, hij staat hier en hij heeft die ene pentel in zijn hand en hij houdt die pentel omhoog. Je staat helemaal aan het begin aan iets en je bekijkt heel goed wat je moet doen. Dus je bekijkt heel goed wat je moet doen in deze situatie. En je hebt er 2 van munten. Balans houden. Dus je houdt continu balans in de situatie. Dus iets in je leven, daar moet je continu balans over houden. Maar daar moet verandering in komen. En je hebt daar helderheid voor nodig. En je hebt de waarheid. En de waarheid komt aan het licht. En in één keer zie je heel duidelijk, hé, maar dit is het. Waarom zag ik dat niet eerder? En je hebt de magie, het manifesteren. Dus je manifesteert de waarheid de wereld in. Want je hebt ergens helderheid over. Je zag het in één keer heel duidelijk voor je. Je krijgt die helderheid van het universum. En je hebt hier de 7 van bekers. Wensen. Wat zijn nou mijn wensen? Wat wil ik nou heel graag? Wat wil ik nou dat er verandert in deze wereld? Wat is mijn succes? Want daarnaast hebben we de 7 van munten. En in dat succes staan die genieten van de overvloed. Ja, ik had voor de 7 van bekers de helderheid en het genieten in het universum. En je hebt rechtvaardigheid. Wauw, rechtvaardigheid. Er komt weer rechtvaardigheid in de situatie. Je ziet deze man hier zitten. Hij heeft een weegschaal in zijn hand en een zwaard omhoog. Je maakt een rechtvaardige keuze over iets. Hele mooie energie. Want je hebt hier de koningin van de staven. Die hele vurige, warme energie. Die pure kracht. En je hebt de keizerin. En je staat dus in de kracht van de keizerin. Totale vernieuwing. Alles is nieuw aan het worden in je leven. Totale verandering. Want je manifesteert een nieuwe wereld. Een nieuwe toekomst. Ja, hij valt ook precies op de koningin van de staven. Die vernieuwende energie. Want je vecht tegen het duister. Ik ga voor vechten tegen het duister. En je hebt de 10 van staven. Je wil iets niet meer. Je ziet hier een man en die heeft een hele zware last bij zich. En die tilt hij elke dag naar huis. Ieder van ons heeft van die lasten in zijn leven dat je denkt van, waarom doe ik dit? Laat het gaan, laat het los. En je gaat dat aan. En het is een heel zwaar gevecht om dat los te laten. Maar je staat in de kracht van de koning van de munten. Hele succesvolle energie. Omdat de koning van de munten altijd blijft investeren. Hele krachtige energie. En je hebt de 3 van munten. Je werkt dus samen met de universe. Nou, als je samenwerkt met de universe, ja, dan krijg je alles voor elkaar.
Dan sta je in dat grote succes. De 3 van munten. Jij, je innerlijk zelf en de universe. Samenwerken met de universe om iets voor elkaar te krijgen. Want je staat voor die nieuwe toekomst. Die nieuwe toekomst. Er ligt voor je. En je hebt 5 van zwaarden. Je verslaat iets. Je laat iets los. Je haalt een overwinning binnen. Je ziet deze man hier staan. Je ziet die mensen die druipen af. En die zwaarden van die mensen liggen op de grond. Die neem je mee. Dat is je buit. Dus wat jij hebt overwonnen in je leven. Want je staat in de kracht van een koning van de staven. Hele vurige, hele warme energie. Hele liefdevolle energie. Want je doet alles vanuit liefde. En je hebt hier de ridder van de zwaarden. Ervoor gaan. Nou, dat is zo'n mooie ridder. Je ziet hem hier op zijn paard, vol in galop, recht op zijn doel afgaan. Met getrokken zwaard. Je bent niet bang. Je gaat er gewoon voor. Je staat in die kracht. In de kracht van de koning van de staven. Hele vurige energie en je gaat ten aanval. Hele mooie energie. Nog een kaartje universum voor de koning van de staven. En voor ten aanval. En dat doen we even met de nalatenschap van de Tarot van de Goden. Voor ten aanval gaan. En je hebt rechtvaardigheid. Je brengt rechtvaardigheid, zo'n mooie energie. Het yin-yang teken, het balansteken, je brengt weer ergens balans in. Hele mooie energie. Je brengt ergens rechtvaardigheid naartoe. Hele mooie energie. En je ziet ook die wereldbol hieronder. En je brengt iets naar de wereld. In rechtvaardigheid, want je gaat recht op je doel af. Want je staat voor die nieuwe toekomst en je hebt een overwinning behaald. In die pure kracht. En rechtvaardigheid komt in de wereld. En je hebt nog een keer de koningin van de staven. Die vurige, hele vurige warme energie. Die pure kracht. Manifesteren uit pure liefde. Dat naar voren brengen. Als jij manifesteert uit pure liefde, dan hoort de universe jou dat naar voren brengen. En dan gaan ze gelijk met jou samenwerken. Want je hebt hier de koning van de munten en de 3 van munten. Het samenwerken met de universe in die hele krachtige energie. Het manifesteren. Voor die nieuwe toekomst. Want je hebt de keizer. Je staat dus in de kracht van de keizer. De allersterkste kaart in menselijkheid gezien. Want je staat dus in die pure kracht. De keizer. Dat is iemand die alles kan, die alles tot zijn beschikking heeft om iets heel moois te maken in zijn leven. De keizer. Dus je kan het. Je gaat het aan met de universe. Hè? Je gaat samen met de universe strijden voor die nieuwe wereld. Want je wil dat er moet iets worden losgelaten in deze wereld. Ergens moet er vrijheid overkomen. En je werkt samen met de universe om die vrijheid voor de wereld voor elkaar te krijgen. Zo, de energie. Allemaal bekerkaart. Een beker is emoties, maar is ook liefde. Je hebt de schildknaap van de bekers. En dus ook al, deze kaart komt ook al 3 keer achter elkaar nu eruit. Al 3 keer in de reading hiervoor van deze kaart naar voren. Het is tijd om die beker opnieuw te gaan vullen. In pure liefde, in pure kracht. Doordat je iets loslaat in je leven en dat samen doet met de universe, verandert je hele leven. Want je hebt hier de Six of Cups. Ook deze kaart komt er in de laatste paar weken er continu uit. De 6 van bekers is pure liefde. Het ervaren van pure liefde met iemand. Iemand die biedt 3 bekers aan jou, maar je krijgt ook 3 bekers terug. En dat kan een geliefde zijn, dat kan een kind zijn, dat kan zelfs een hond of een kat zijn, waar je de pure liefde mee ervaart.
En je hebt hier de 9 van bekers. Je staat in dat grote succes. En die bekers zijn tot de rand toe gevuld. Dat is allemaal kracht. Dus je krijgt heel veel kracht in je leven, want alles is aan het vernieuwen in de wereld. Omdat jij manifesteert uit pure liefde. Dus je ziet hier ook afgebeeld, helemaal in het rood. In vuur en vlam. Je manifesteert uit pure liefde, uit pure kracht. Want alles is nieuw aan het worden in de wereld. In die pure liefde verklaar ik uit voor de keizerin in de En je hebt 5 van bekers. Zo'n mooie energie. Je ziet deze vrouw hier zitten. Ze had 5 bekers. 3 bekers zijn er kapot gevallen. En 2 bekers zijn er nog open. Dus alles is nu nieuw aan het worden. Want je beseft dat alle liefde uit jou komt. Je staat in die pure kracht. Nog een kaartje universum voor de 5 van bekers. En de keizerin. En je hebt de 5 of wands. Je gaat het aan. Wat je hier ook al zag. Je vecht samen met de universe. In die pure kracht. In die pure liefde. Dus uit pure liefde ben je iets aan het overwinnen in je leven. Want je hebt die rechtvaardigheid. Er komt rechtvaardigheid in de wereld. En een paar readingen hiervoor komt ook al heel duidelijk naar voren dat de universe brengt nou die rechtvaardigheid in deze wereld. Een nieuwe balans komt er. Want je hebt hier de vrouw die aan het genieten is van alle mooie dingen. Het is rechtvaardig dat jij geniet van al die mooie dingen om je heen. Want je bent hier om te ervaren. Dat is zo mooi van het leven. Je bent hier om te ervaren hoe mooi het leven is. Wat je allemaal kan manifesteren in je leven. Je bent hier niet om te werken. Dat is allemaal onzin. Dat is allemaal systeem. En je hebt hier nog een keer de 7 van bekers en de hoge priesteres. Je wensen uitbrengen naar de universe. Wat wil jij nou eigenlijk? Wat vind jij nou echt belangrijk? Welke wensen wil jij de wereld insturen? Wat wil jij manifesteren in deze wereld? En je hebt de hoge priesteres. De intuïtiekaart. En je ziet haar afgebeeld. Ze heeft een boekrol in haar hand. Ze houdt haar hart vast. En er is een uil boven. De wijsheid en de kennis gebruiken van je innerlijk zelf. Van dat kleine zachte stemmetje. In gesprek gaan met jezelf. Het luisteren naar je intuïtie. Dan gaat je hele leven veranderen. Want wat wil je nou eigenlijk? Wat wil jij dat er verandert in deze wereld? Waar wil jij de helderheid over krijgen? En wat wil jij manifesteren? En je hebt de schuldknaap van de staving. Dus weer helemaal aan het begin staan van de situatie. Want hij staat hier met die ene stok in zijn hand. Hè? Luister naar je intuïtie. Luister naar je innerlijke stem. Wat wil je nou eigenlijk? Wat vind jij nou belangrijk? Want ergens moet je helderheid over zien te krijgen. Want je staat helemaal aan het begin. Je moet continu die balans houden in een situatie. De waarheid komt aan het licht en ik begin spontaan te boeren. Dus er moet heel veel worden losgelaten. Hier onder op het dek hebben we de duivel. De duivel is loslaten. Dus er moet heel veel worden losgelaten. Heel veel dingen die we in het verleden geleerd hebben, ja, dat blijkt allemaal kant-en-klare onzin te zijn. Dat houdt ons allemaal in de lage energie. Dan ga ik uit van de waarheid nu wel. En het manifesteren. En je hebt hier de 9 van zwaarden. Je ligt er wakker van. De waarheid komt aan het licht en je ligt daar wakker van. Hele mooie energie. Die pure kracht. Dus de totale verandering gaat er plaatsvinden in je leven. Want je hebt hier de doorbraak. Je gaat hier dwars door het hek heen. En je gaat er in één keer heel erg snel. Dan gaat er de doorbraak in de rest en daar wakker van liggen. En je hebt hier de 6 van zwaarden. En je gaat een nieuwe richting op in je leven. Een nieuwe richting. Je wordt ergens naartoe gebracht door de universe. Zo'n mooie energie. De 6 van zwaarden. Dat zijn 3 mensen die zitten in een bootje. Dat ben jij, je innerlijk zelf en de universe. Maar de universe zit aan het roer. Die brengt jou ergens naartoe. Dus je hebt een doorbraak in je leven en de universe die brengt jou ergens naartoe.
En je hebt dat waarschijnlijk gedaan uit vol vertrouwen naar de universe toe. Want in de vorige reading kwam er heel duidelijk naar voren dat je dus die energie vast moet houden. Je brengt je wensen naar de universe en je houdt die energie vast. Je gaat een nieuwe richting op in de universe, in die pure kracht. Je wordt ergens naartoe gebracht. De universe zit aan het roeren. Hele mooie energie. Nog een kaartje universum voor die nieuwe toekomst. Voor waar je naartoe wordt gebracht. En je hebt weer allemaal bekerkaarten. De 8 van bekers en de 10 van bekers. Hier word je dus naartoe gebracht. Je wordt een nieuwe richting opgestuurd in je leven. Je ziet hier een persoon die gaat door het water heen. Tot zijn middel loopt hij door het water heen. Dus emoties loslaten. Je moet heel veel loslaten. Voor die nieuwe wereld. Voor dat nieuwe succes. Loslaten. Je hebt hier midden in de reading loslaten. Dat gevecht aangaan met de universe. Samen met de universe. En je hebt hier de 10 van bekers. In het grote succes staan. Je ziet hier een hond en een kat samen bij de open haard. Lekker aan het genieten. In die pure kracht. Want dit komt er dus naar je toe. De 10 of Cups. De pure liefde. De pure kracht. Je gaat het beleven. In de volle liefde. Mensen, bedankt voor het kijken. Maak er een mooie week van. Blijf aan jezelf werken. En vergeet niet, de liefde komt uit jou.